Mijn naam is Sienna en mijn van is oké. Ik is een graad leraar aan John Mitchell Primary School. Vandaag lees ik Afrikaans zonder grenzen. Die schrijvers is Marie Lati en Sonia Hoes. De titel van die verhaal is Die Sinki en Lili. Lang geleden, toen Sinki's niet nodig gehad het om school toe te gaan, niet een heel dag in die veld gespeeld het terwijl hele schapen opgepast het. Was zij daar een Sinki wat in een donker bos verdwaald het. Hij het schoon van zijn schapen vergeet omdat hij achter een volkje aangedragen het op school naar hem. Toen zij oor uitviel, staan daar een jeeselijke leeuw recht voor hem tussen die bomen. Die Sinki wou nog schreeuwen en weggaan toen die leeuw zij een poot opsleeg en had zeer naar die Sinki keek. Help mij, zo bad hij. Moet alsjeblieft niet weggaan, nee. Ik beloof om jou niet zeer te maken. Die Sinki wonder benauwd of zij niet toch moet weggaan, nee. Net nou is die leeuw zijn gezicht net een slim plan om hem te vangen en hem te vreten. Kijk, zei leeuw, en hoe zij groot wordt en met scherpnagels naar die Sinki toe eet. Daar is een doorn in mijn pot en ik kan dit niet uitkrijgen. Die Sinki trekt nader en loopt vinnig na lees se pot. Zo waar, dit is rooi en gesvel. En leek sommer bij zeer. Toen weet hij dat leeuw niet jok niet richtig zij hulp nodig heeft. Kom, zei die Sinki bedeerd. Verlieuw om zijn poot op zijn schoot te zetten. Dit gaat dalk zeer wees, want die toren is baie diep. Maar ik zal mijn best doen om dit uit te halen, verduidelijkt die Sinki. Leeuw gaan zit tegen die Sinki niet op zijn oor toe en hoe zij asem op, totdat die Sinki die toren uitgehaald heeft. Daar zei ze Sinki, jouw pot zal zomaar in een japtrap gezond wees. Dankie, zei leeuw. Tevreden en leek die Sinki zijn hand met zijn lang scherpe tong. Ik zal jou nooit verweten.